Oké. We zijn live op YouTube también. Oké. Let me share it. Oké. Share YouTube link. Betul. Rumah lewat. Is aqui en teoria no está ready para começar. Oké, zijn we klaar? Oké. Tremendo, la mesa sinki. Oké, felice noche para Unitur. Een gezegende avond voor iedereen vanavond. Yes, we gaan met je zwaar komen voor. Minuta, lewa King the host. Ik ben de host, maar je kan mij weghalen als host. Hallo, was ik de host? Sim, Jesus, Steven Cristina. Nou, door de mama is nog steeds zo, met haar co-host. Ah, de co-host. Mama tem que ser. Sim. Waarom? Paciência. A mim não é the host, hoor. Steven. Oh, mama de host was? Steven meestal host. Steven meestal host. Hier man. Quando abro a de outra que agora Mama. Ah, vamos mira tá aqui. Mama. Mama so Mike. Okay. Just stop the host. Sim, não, você de bom. Yes, aí eu. Mostra de spin. Sim aqui, ja. Quero usar. Nu wel. En ze moeten zaken waarin aan 30 mute. Oké, gewoon. Yes. Mijn geliefde broeders en zusters, mijn Romanos Tima. Yes. Nos Romanos wij commissar. Promeke commissar. Biola, kan je vertalen? Oh, voordat we gaan beginnen. Milota, quero trazer toch een testemunho chiquito. Ik wil toch even een getuigenis brengen. Nós estamos também estudando e volgen de les naar die campagne aqui. We zijn allemaal aan het studeren en deze lessen aan het volgen van deze campagne. E me espero que tu rende também também está ensinando e mirando o valor do matrimônio. Ik hoop dat iedereen is ook bezig aan het studeren en ook in het zien de belangrijkste van deze campagne. Lo qual como assim atados com o Senhor Deus. Wat ik heb geleerd is hoe God. Dus cirkel die heilige cirkel van het huwelijk. Die gaat over het heilige cirkel van het huwelijk. E quando nós não lagen ninguém dentro ding is cirkel E. Dan niemand moet in deze cirkel komen. En het zegt dus pa si bota casar. En dit is voor als je getrouwd bent. Pero também por relação personal com Jesus. Maar ook met je persoonlijke relatie met God. Então, ora que tá começa a compreender o valor. En wanneer je begint te begrijpen het waarde. Bota mira tanto quanto valor Jesus tem em cada um de nós. Dan kun je zien hoe waarde God heeft in ieder van ons. Que tem uma relação assim íntima com nós. Hij wil zo'n intieme relatie met ons allen. E que não ninguém para nenhum outro ene tá dentro. Dat hij wil dat niemand in deze relatie komt. E ora que o mir e valor de momento. Wanneer we zien deze belangrijk in onszelf. Bota bij como não explico aqui bota bij trata lo qual que botin iets sa mostra também valor. Dan ga je proberen om deze waarde ook te laten zien. Se não você bota sentir valorar. Amen. Voel jezelf waardig. Então você me quer para tu rende que tá escutando se você sentir botin ora momento não totaal waardeloos. En voor iedereen die nu aan het kijken zijn, die voelt zich een beetje waardeloos. Of depressief, zo eenzaam. Of depressief en eenzaam. Porta de relação of solteiro para solteiro não?
in een relatie of alleenstaand. Boting asina tanto valor que Jesus muri pabo. Je hebt zoveel waarde dat God is voor jou gestorven. En dat hij persoonlijk met jou alleen een persoonlijke relatie wil hebben. Que uma relação especialmente com você. Carbon, hè, de mundo hobby benen te hop hop aqui, of hop aqui en steeds weer heen en weer. Niet zo snel zoals dat. Sorry. De mundo que hobby benen dan te bij vreemd. Dus gemeen die aqui umende, a umende. In deze wereld, in deze tijd, hebben mensen gaan vreemd hier en gaan vreemd daar. Maar Jesus escolheu foi die promessa que você. Maar God heeft je gekozen voordat je het zelf weet. Ante lo que do mundo que bote na fim. En hij zal met je blijven tot het eind. Dus hij zei dat mijn testimony, dus die komt uit Balarami, Pastor Jesus dat Balarami. Amen. Daarom deze getuigenis dat God heeft mij waarde. Dat ik belangrijk ben voor hem. Amen. Amen. Dank u voor Ik je zal het woord Linda. geven aan mijn broeder Steven, die het woord met ons gaat delen. Yes, yes. Dank u voor je Linda. Senhor, por que você não? Amen, amen. Dank u. Linda, Ja, dank u voor je bonita testimonio. bedankt voor deze mooie getuigenis. Ja, is zo inderdaad assim está. Inderdaad, zo is het. Ja, is goed com relação close com Deus que tem conosco. Hoe deze dichterbij relatie met God. Ja, is. Então, pensei, maneira, nossa trece adiante, Dat Deus, we hebben naar voren gebracht, Deus tem esse momento, su soco Adam, God had zijn momenten alleen met Adam. e depois ele tem esse momento, soco Eva. En dan dat ook met Eva. Ja, is. Então, ambos me será conhecer Deus para mes promê. En beide moeten God leren kennen voor zichzelf. Amen. Amen. Dank u voor je Linda, para acordar-nos. Dankjewel, zuster Violina. Yes. Salve noite, nós também continuar com o tema. Vanavond gaan we verder met het thema. E estamos nós sabe que nós também atroben na raiz, mas nessa tocha era. Het laat ons zien dat vanavond gaan we weer naar het woord waar we hebben aangeraakt gisteren, of bijgekomen. Worden niet open, man. Laten we zien. Recording in progress. Yes. Oké. Dus, ora é nós também continuar caminho nossa queda. Dus we gaan verder waar we hebben gisteren gestopt. Juist. Oké, agora cita aqui, mas nessa tocha era. Herinner aan deze citaat die we hebben aangeraakt gisteren. Ons de prevenção tabal livro de cura. En ons van preventie, even kijken. En ons van preventie is een pond van genezing. Juist. Que sempre prevenção tá importante. Dus altijd preventie is heel belangrijk. E essa aqui estava dando cita principal que nós vai draaien hoje, Mateus 3 dias. En dit is onze. Alsjeblieft, umbiama sotro Cita principal, versículo. Dit is een belangrijke citaat die we gaan erover hebben. Juist. Então, de visa, e já acaba e hache te poner na raiz de palunan. En hier kunnen we zien dat het. Beitel. Het bijtel staat klaar om bij het wortel. Juist. Que mendi, ora nós deal com, las vezes nós não que é problema não, de nos matrimônio, nós não que. Als we gaan kijken, we willen niet met deze problemen. Juist. Nós não que chega assim na leute que cotingo vai separar, que con aí, nós não que con aí. zo ver komen dat we moesten zelf gaan scheiden. Ja, so separação da causa dolor, então conduce. Scheiding brengt alleen maar pijn. Het is niet fijn. Ja, então você Deus que prevenir, promete que tu me lugar. Daarom God wil het voorkomen voordat het zo ver komt. Correto. Dus, ora nós wakker weer noite, nós vai wakker eigenlijk ook dat er is separação entre gente com Cristo of entre pareja. Wat brengt de scheiding tussen de persoon en God? Ja, is of entre, sim, e também entre pareja. En ook tussen stellen. Juist, dat is falta de conversão. Het komt door
De conversion in this. Bekering. Oh, bekering, ja. Juist. Te Van door falta, bekering. sí, falta de conversión entre el gente con Cristo of Van door de bekering tussen die persoon en God. ja, ze porta in moe, porta ambo of porta tu dos. Dan zijn de man of de vrouw of beide. Juist. Dus houden we in promedio gewoon 4-8. In 1 Juan 8, 7. 8. 4 en 8. Ja. En dan is het sunco no estima Dios, Degene die God niet lief hebt, sorry, sunco no te estima, no conoce Dios. degene die geen liefde hebt, kent God niet. Die con sombra Dios está amor. Waarom? Omdat God is liefde. Ja, es que men, ta eva de mira era son die con ambos me se estima Dios promete, una relación con Dios promete. De Necessario. reden waarom beide moet God eerst lief hebben. Juist. Is het zo? Sí, que men, ambos me siguen estima Dios promete. Beide moeten eerst God leren kennen. Juist. Dus om no por ti amor ding e cas, of entre esposo y esposo, Er kan geen liefde in het huis tussen man en vrouw. juist. Of entre e persona con Cristo, ribeso mes. Of tussen die persoon of God of zichzelf. Juist, sin un conversión, sin un relación. Zonder een bekering, zonder een relatie. Juist, nós estamos aqui que é boekje, maar nós estamos estudiando Adventist Home. Net als we zijn het boeken aan het studeren van het Bijbelse gezin. En dan is een religion te necessario dinkas. Religie is heel erg belangrijk in de woning. Waar de visa? Papiano die prevención, hè? We hebben het over preventie. En dan is solamente es aquí, dus religión. Es Alleen aquí. maar door dit religie. Por prevenir en maldad nan serio. Con hope beata amarga e vida matrimonial. Kan voorkomen. Even kijken, ja, zeker aan de nana. Kan voorkomen moeilijke verkeerde dingen in het relatie. En dan is solamente camina Cristo te reina por tin amor profundo. Alleen waar Christus is, kan er liefde zijn. Verdadero y desinteresado. Deep of unselfish. Ja, niet egoïstisch, stijl. Zelfcentrerend. Selfish. Ja. Unselfish. Onzelfzuchtig. Ja. Agora, la invitación aquí, de muy importante, Laat ik dit zeggen die heel belangrijk is. tiene lo avisa, Steven, tu reconoco wat er is delante te hinda. Iemand kan zeggen, alles wat je hebt naar voren gebracht, broeder Steven. ¿Qué tal si es pareja na bij comienza a practicar con aquí? Het is matrimonio Wat bij als malo. deze stellen gaan deze dingen uitoefenen en dan komt het verkeerd uit. Ja, es uma prometo costa cana bom, pero agora te ve así, agora te vira malo. In het begin ging alles heel goed en nu gingen ze dit uitproberen en nu gaat alles mis. Ja, is. Agora, dan mesmo cos, timbe ora go lá em visa singe, ora go hena da biba, en outra casata com biba. Maar iemand is aan te samenwonen. Ja, is. Então, ora que lá é saco nota vontade de Deus para biba, sino casa. En wanneer ze erachter komen dat is beter, beter trouwen in plaats van samenwonen. Ja, is. Então, eu timbe problema na de comisa. Dan begint de problemen. Então, hena de visa, avo kinos voor visa. Dat ik casa, Wat gaan we nu zeggen? de hecho que la casa haciendo voluntad de Dios, dori casa, tu mal escoge la hace, Is dat nu dat ze zijn getrouwd en nu is het een verkeerde beslissing die ze heeft genomen? absoluut, sí, Toch? absolutamente que no. Absoluut niet. We zouden wonen te canando bon, de vista de Dios. Maar nu lopen ze goed in de pad van God. Pero no sabe que el enemigo que te odia matrimonio, We weten dat de vijand die haat huwelijk. está haciendo quiere woku
Mion bombi ba kum malkasa. Dus het is beter dat we Wanneer de bize toch? samen wonen dan getrouwd zijn. Juist, como so tu kota bij bombom. Ta woku Dat nosa, is geen prima. ta woku nosa casa ko misa bij verkeerd. En nu dat we getrouwd zijn, gaat alles mis. A woki no si vice persona quiere biba. Of vice persona betingo casa. Blijf gewoon samenwonen of moet je trouwen? No, toch? Dus kita passa nós tingo compreender que nós ding guerra espiritual. Want we moeten begrijpen dat we wonen in een geestelijke strijd. Juist, então sowieso ta ora porque hace vontade de Deus e prueba Wanneer na je bi. de wil van God wil doen, dan komen de strijden. Juist, de mesma coisa, ora porque adaptar bo estilo de come. Também tá bem prueba. Manieren van eten, je wil het veranderen, dan komen strijden op je pad. Juist, ora porque adaptar bo música no que você escuta, também tá bem prueba. Of de muziek dat je wil luisteren, dan komt ook strijden aan. Juist, dus of bo maneira de vestir, também tá bem prueba. Ook je manier van aankleden. Of quizás bo pareja não tá de mesmo nível cubo, e não tá mirem com cubo. Of je echtgenoot die dingen niet ziet net als hoe jij het ziet, komt er ook strijden. Juist. Mire, pero sin que men, como te quiere si hace voluntad de Dios, para please e outro ende, outra persona. Nou, dat heeft ook toch niet te zeggen, die is de Pietro. E sino que men não como tu me please e outra persona em vez de Dat is Cristo. niet te zeggen dat je moet die persoon gaan pleasen. Juist. Sino Cristo. Autopida. Eigenlijk sino Cristo. Tá eta na primeiro lugar. Maar God. Te a entregar sua vida para nós, te a compra nós com seu sangue precioso. Die heeft zijn leven voor ons gegeven en ons verkocht met zijn bloed. Juist, dat pensei, Cristo está na primeiro lugar, acaba também esposa ou esposa. De eerste plek, dan de man en de vrouw. Juist. Agora, que men, pensei a cita de Bisa, solamente está aqui por prevenir. Mire? Alleen maar dit kan voorkomen. Juist. Dus agora se você ora aí, alma com alma lo llega cerca outro. Vou que vou? En dan deze twee almen zouden samenkomen. Então se Bisa e dos vida lo harmonizar. En twee levens zal worden geharmoniseerd. Então olha que bonita Jacobo. E angelam de Deus lo visita dinge cas. En de engelen van God zou op bezoek komen in deze woning. Juist, então olha e nan vigilia nan santo lo santifica e câmara de matrimônio. En hun eerbied zou de slaapkamer Heilig maken, denk met de keer, hè? heilig maken in hun kamer. Sim, então, olha que diz, é sensualidade desagradante, De sensualiteit die niet goed is, lo ser abandonar. zou verlaten zijn. Na Deus é pensamento nan awor lo te dirigir. Nu zou de gedachte naar God zijn. Na je é devoção de coração awor lo subir. De eerbied van de hart zou omhoog gaan. Ja, is que men tem conversão em hogar. Você mire? Sumamente importante. Er moet een connectie zijn in het gezin. Dat is heel erg belangrijk. Correcto. Que men die, dat pensei, hopi be, oro tema na waru 13, o ende bubis, Steven, ik kon het wat 13 komen muito extremo. Daarom zeggen ze soms wanneer deze thema's naar voren komen, vinden ze soms ze zijn een beetje te extreem. Pero ente extremo ta e angelang que biba den bocas. Het is niet extreem, maar het is de engelen die in je woning wil wonen. Pessoal, wana no biba caminda tem excesso que inimigo também tem e não tá bem. Ja, ze kunnen niet wonen waar de vijand ook is. Het gaat gewoon niet. Ja, especially meus hermanos vai de visa. Cristo e Satanás não portram em co-partnership e não tá bem. Daarom zegt zuster White, Jezus en Satan kunnen niet werken het gaat niet. Ze kunnen gewoon niet samenwerken. Correcto. 1 Juan capítulo 2 versículo 1.
1 Johannes 2 vers 1. Juist, vamos a ver de bizanos. Laten we kijken wat het zegt. Nós vamos de prevenção, é hacha na We hebben raiz. het over preventie, over de Ja. bijen. Nós nunca há dolor, nós nunca We passa de willen dolor. geen pijn hebben. We willen gewoon vrede hebben. Juist, que de bizanos. E de bisa miu chiquinang, mita skirbi boso, e cosna aqui para boso no, hasi picar, e se um ende se picar, e de bisa nós temos um abogado cerquetata, Jesus Cristo é justo. Ok? Dus, esta skirbi é cosna aqui, é advertência na Hij schrijft deze dingen. Ze zijn waarschuwingen. Juist. Mas uma de com e não quepa nos peca. Want hij wil niet dat we moeten zondigen. Juist, pero se acaso isso sucede, Maar als wij zondigen, als het gebeurt, juist, ele diz ao botin abogado cercetado com Cristo Jesus. É we justo. hebben een rechter die bij Jezus is de Juist. Just. Rechtvaardig. de rechtvaardige. Dankjewel. Juist. Que men. Nós juist, dus nós estamos mirando e toch é amor de Deus de 1 Juan 2 versículo 1. En toch de liefde van God in 1 Johannes 1 vers, 2 vers 1. Juist, camina picado dentro e Deus está ativar e perdão e reconciliação. Waar de zonde is binnengekomen en Jezus is, Sim, está ativar perdão e hij reconciliação. activeert de zonde en verzoening. Pero o processo de dolor, Maar de proces is pijnlijk. você botin que passa no altar de sacrifício e candela, me se vai acender, me se queima. Waarom een tikje mas langzaam? Ok, Want ze moeten door bij het vuur. offering, altar offering, altar de sacrifício. Burning offering. Mijn zoon zegt even opnieuw, zo kan hij me even vertalen bij deze. Sim, altar de sacrifício. Avisa hoje. Altaar van opoffering. Van offering. Ja, altijd van offering. Ja. Ok, juist. Dus altar de sacrifício é esse dolor. De altaar van offer doet pijn. Dus o sangue da waru derrama inan. Er wordt daar bloed uitgestoten. Wat er passa dingen is parte de humilhação. Het gaat in de idee van vernedering. E wat u vai sim de novo hoor na pia de Cristo. Je moet nu helemaal opnieuw leren bij het voet van God. Oferecendo oração, estudiando la que Espírito Santo volve transformado. Bidden en dat God je daarom weer kunnen transformeren. Teora bocana chega back de sua presença de lugar santíssimo. Totdat je loopt, dat je begint weer te lopen en komt bij zijn aangezicht. Juist, que men cada vez nos peca e processo de volve repetir de novo. Elke keer als we zondigen, moeten we door deze hele procedure helemaal weer opnieuw. Juist, agora, legami wax me dan e versículo por explicar isso aqui. E wax me dan e versículo que mine e te mostrava clacla, me va de Hebreu tá. Derate Hebreu 7. Even kijken in het boek van Hebreeuws. É o aqui daarbij. Juist, Hebreu dan 6, versículo 5, 6. Vers 5 en 6. Ele avisa, e que purva é bom palavra de Deus, lá me é 4 doch. Ele avisa, passou-me de é caso de tempo agora iluminar, que é palavra, que é a purva é dom celestial, e que havia participante do Espírito Santo, e que a purva é bom palavra de Deus, e é poder no dia século que vem. E depois a cai, é impossível para trazer não back na repetimento, como que não a volve crucificar o de Deus, para mês e tá poner na vergonha público. Não é? Cada vez nos peca,
Nós está volve elke keer dat we crucificar. zondigen, Nós está volve crucificar o de Deus. zijn we God wel aan het kruisen. Waarom dus nós temos volve bij back no altar e sacrifício. Dan moeten we weer terug naar de altaar van offer. Ja, espero Deus não quer que isso passa. Maar God wil niet dat dit moet gebeuren. Tanto como indivíduo para com ele, of entre pareja para com Deus. Zelf tussen de individuen met hem of tussen de stel. Ok, vamos rato back no matrimônio. Como nós deal com We gaan terug noviazgo. naar het huwelijksstel. Ja, como nós deal com noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação. Dat we hebben over scheiding, reconciliatie en scheiding. Reconciliação. En reconciliatie. Verzoening. Verzoening, ja? Ja, juist. Ok, dus toen die na macio com a palavra, olha, viu? Juist. Ok, dus agora, prometo nos firma e contract e voto matrimonial. Voordat we gaan deze huwelijksakte ondertekenen, Deus que para prevenir pecono bij malo. God wil dit voorkomen dat het niet verkeerd gaat. Juist, waar que hermana vai te explicar ding testemunho para a igreja. Waar de visa. E de visa, bota puntra bo mês, tá bom para maior nas coe pareja sem ter conta com o pensamento não of sentimento não de na you homem of you moe. Is het goed dat de ouders moesten zo een zoon en een dochter selecteren een vriendschap zonder het over te hebben met hun ouders? Gewoon een vraagteken net, hè? Dat is een vraagteken. Ok. Después de visa mita pone e pergunta na boa maneira of maneira meseta. Ik stel de vraag naar jullie hoe het moet zijn. Se you homem of you mover escolhe um companheiro sem consultar. Als een zoon of een dochter zoek een vriend zonder het te hebben over met hun ouders. Ja. Prome. Eerst, ja. Ja, dat is ora passo assim a ser afetar materialmente e felicidade die é maior não se não tem afeição para junang. Aqui não, também me mostra. Yes. Você pode dizer outra palavra? Ok. Dus ora com passo, dus ora que passo waar tu maar eigenlijk probeert. Wanneer die stap wordt genomen, het affecta e felicidade maior dan também. Dat affect ook de blijdschap ook van de familie. Of van de ouders. Ja, se não tem maneira affecto of amor para junang. Als ze liefde hebben voor hun kinderen. Ok, lo qual que cita de visa basicamente. Wat deze citaat zegt. Que me se consulta como maior dan e no scoe paloco. Dat je moet het eerst doorhebben met je ouders en niet zomaar dingen gaan uitkiezen. Ja, is maar zo'n corre de escritura também, Abraham, Isaac, também la wa prome. En hebben wij in het Bijbel dat Abraham ging eerst uitzoeken. Ja, is zo'n corre também, pessoal, está aqui seguro, passou eu casa com ele, com ta paz com ele. Ja, hij wilde dat zijn zoon gaat trouwen met iemand die bij hem past. Mas não tu rende te paz com outro. Niet iedereen past met elkaar. Não tu rende tem o mesmo pensamento, a mesma crença. Niet iedereen heeft hetzelfde gedachte of hetzelfde geloof. Quizás algo que trapa Cristo, outro ene que gewoon que desfrutar, que hace outro co. Misschien wil jij werken voor God, maar die andere wil gewoon wat anders doen. Ja, het is een probleem. Dan wordt het een probleem. Ja, dus het is een contrast, hè? Want het is een contrast. En toen is het daarmee, juist, het tata die Samson. Daarmee bizele, no tem hopi outro moena aqui dentro, of was gewoon net is een Filisteo.
heeft dan ook gezegd, is er niet genoeg vrouwen hier? Juist. En toen kwamen we bij net zeker Filistijnen dan. Waarom ga je precies naar de Filistijnen? Pero no escucha di su mayor nan. Maar die heeft niet naar zijn ouders geluisterd. Waar kent ons mira e desgracia que uiteindelijk hebben per su uovo, per su vida. En doordat ze beslissingen heeft genomen, heeft ze zijn neven en zijn ogen verloren. Pero a nos mira si que toch ele hay gracias a Dios. Maar toch heeft hij de genade van God gekregen. Pero consequência nan e no por escape. Maar de consequentie komt hij niet vanaf. Ja, es que men die feliz estaba de su matrimonio, of que yo visa, no. Gelukkig was hij in deze relatie helemaal niet. Juist, correcto. Dus, dat pensei, é o primeiro passo para prevenir. Daarom de eerste stap is preventie. Juist, escucha, consultar com o maior espiritual. Luister en consulteer eerst met je ouders. Juist. Of também, com las visa, ende também, portanto, não é o maior, pero um ende espiritual. Of met iemand die spiritueel of geestelijk. Ja, escuta para per verdade e segundo Bijbel e luz de escritura. Voor de waarheid staat en wat de Bijbel zegt. Agora, outro ponto mais, muito importante. Andere punt die heel erg belangrijk is. Lo vai chocar we noite. Je zou een beetje gechoqueerd worden vanavond. Ok. Você estava com Satanás meeste puxa te oriënte voor dilante. Weet je dat Satan zelf iemand gaat op jouw pad brengen of duwen? Juist. Ora que saco Deus die trabalho speciaal para você. Wanneer hij weet dat God heeft een bijzondere taak voor jou. E que por vas trobe saque door introduzir persona robês de movida. En wat hij doet, hij brengt iemand die verkeerde persoon in je leven. Hij brengt een verkeerde persoon in je leven. Juist, sowieso é porta parte espiritual mesmo. Het kan zelf lijken spiritueel. Dus o diabo dá de maneira angel de luz. Want de duivel komt ook als een engel van licht. Oké, wakke. Vamos aqui. Revisa. Mi aya sa que o homem não diave não tem suficiente, não tem sentimento de peligro grande com nanta danger. Heel van de jongen deze tijd weten niet de gevaar dat ze in zitten. Oké, revisa, wakko. Tem hoop de homem não que Deus lo a aceitar como trabajador. Er zijn heel van deze jeugd dat God zou bij hun komen als werkers. Dingen diferente ramen aan die su trabalho. In de verschillende afdelingen van het juist, correct. En dan is dat pero, escucha bom, pero. Maar, juist. Satanás está intervenindo, oké? Satanás komt ertussen. Juist. En assim está atrapando de su red, de su net. En zo ga je hem vangen in zijn net. Com nanta vira estranho voor die Deus, dus desconhecido para Deus. Dat ze worden onbekend voor Jezus. E impotente in sua obra. En impotent in zijn werk. Waar quer dizer que pensa, Romano, escuta, bom. No, joke. Goed, broers en zusters. Waar, die ora nós está ouve, nós quer saber, aí que pensa que aí cava, nós quer saber que nós sabe melhor que nós é grande. Ik heb dit al een keer gezegd, soms als jeugd denken we dat we beter weten. Dus dan pensa, ai, não sabe nada, não tá chapo, ja, ze weten ouderwets. Huh? Pero waar que dan pensa que não? Maar kijk wat hier zegt. En dan pensa Satanás trabajador com hoop talento. Satan is een werker met heel veel talent. E kuta perseverar, que o homem não está cansa me Romano Steve. Deze meneer geeft niet op. E dan pensa, essa compa atrapar, esse não com nota alerta. Hij weet hoe hij kan
degene in zijn trap vallen die niet alert is. Está un hecho alarmante que poco gente logra escapar de su trampa. Mas é pouco En mesmo. het is een feit dat weinige mensen komen uit deze val. Die kon dan, tá pouco gente escapa. Die kon. Waarom? Het is Dus maar het- een paar mensen. Você deve não nota mira nenhum peligro. Tá pensando, você não escapa não. Want hun zien niet de gevaar. En die nooit escapa, se de conta moest bom, toch? We hoeven niet uit deze val te komen. E deve ser, e não tá preocupar para su planan. En we zorgen ook niet van de plannen, van hun plannen. Juist, de waki sa de Anastasi. En kijk wat hij doet. Eta anima nang papega nang amor na outro. Hij verlangt anima, de anima. Sim, mas eta ajuda nang. Ajuda Hij nang. helpt hen Juist. om Para não estima o outro, um style, você go? dat we elkaar mogen liefhebben. Pero waka wo, sem busca sabedoria de Deus, Zonder de wijsheid van God te zoeken, mídias nang que ela manda para advertir, hier voor degene die hij heeft gestuurd om hem te waarschuwen, repreender e aconselhar. die hun, Juist. om hun te, Berispen. alsjeblieft, Berispen. beristen, Juist. Berispen. berispen. Ja. Is hij er, mannen? Ja. Oké. Dank je, mannen. Juist. E aconselhar. En advies geven. Juist. Nang te sinti na mes, dus se hobe nang sinti na mes, De jeugd voelen zich suficiente e lo no soportar controle. Cara, suficientemente bom. Não sabe ze como. voelen zich goed dat ze geen controle hebben. Ja, je não pode suportar. Não, assim, não. Want um rato, não, não, que tem Niet, maar coragem. dit wel of dat niet, dat kunnen ze niet tegen. Ja, e vlinders in de buik, testi mami, ela regalame um Hij houdt kiko. van mij en ik van hem. Ela como basket Robin para mim. Dus hij heeft een basketbal voor me gekocht. Ja, ela pega. E muito é como camisa novo para mim, bem missa com Een ele. mooie shirt voor die jongen gekocht. Ah, que men die efeito, tá animando. Die afspraak geven moed. Pero tu trampa eta. Maar het is een val. So, e trampa e una vez que hanhavo de gemenele visa, pouco Eén te keer dat je in sale. deze val komt, het is moeilijk om eruit te komen. Ja, is het un spinnenweb. Is dat un spinnenweb. Het is een spinnenweb. Então você que visa, это visa muito homem na young, homem Jongens, yes, a jonge receber, jongens, yes, a receber verdade e a correr bom por temporada. ze hebben de waarheid gekregen en ze rennen voor een hele korte tijd. Pero Satanás apone sua maldade nang rondi nang ding afiliação nang. Maar God heeft hun slechte dingen rondom hun gezet. Nee, Satanás. Amen. Ja, Satan heeft zijn slechte dingen rondom hun gezet. Yes, ding afiliação nang. Attachments. Attachments. Juist. These are bindings. Juist. Attachments. Juist. Imprudente e matrimônio na pobre. In een hecht. Juist, algo assim, juist. Ja. Imprudente e matrimônio na pobre, poor marriages. En nodig hebben ze een zwakke huwelijk. Juist. Ela mira com essa aqui, lotava tá de maneira mais exitoso. Escute bom? Hij zag dat dit was de zwakste manier. Hij estava de maneira mais exitoso. Oh, meer Ja, zeker. Succesvolle manier. succesvolle. Juist, que é por usa of a usa para atrair não for die caminho de santidade. Dat hij kan gebruiken om hun uit de weg van heiligheid te komen. Juist, que me wak. Maar mira die con no matiora no sono para que tu rive con a mim mes, no a para que tu rive con a viola. Soms blijven we niet hierin stoppen, maar
Dat gaat voor mij ook. Juist, niet op pregunta sa nada je kon aqui. Ik wist ook niks van deze dingen. Que me amino tava da sa mes com elmo chiquique dat wagno so sa to hopi matrimonio ting. Que tem inimigo a introduzir, no bem de Er Deus. zijn heel veel huwelijken en dit komt gewoon via van de vijand. Ja, is que wat me na tempo não tava da bom da canas met tap elmo chiquique incluindo Deus caminho. Pare obra En gewoon. toen zag je, deze mensen waren goed samen met elkaar, maar plotseling zie je dat het helemaal verkeerd gaat. Ze zijn nu uit elkaar. Sim. Ok, dus vamos mirar seriedade mir humana de assunto. Om te zien de serieuze van deze situatie. Ok, dus que Deus quer se trove e que pone e hache na e raiz. Wat wil doen? Hij wil de bijl zetten bij het wortel. A trove di como so e no quepa no espaço dolor. Want hij wil niet dat we pijn moeten lijden. Ok, agora. Outro coisa que nós temos que prevenir. Andere dingen die we moeten voorkomen. Timbe wat tem com damas of caballeros. Soms krijg je met een jongen of een meisje. Nós zien de Man wat, of vrouw. juist, nós zien de wat novela, séries, Er zitten novela's en series te kijken. zowel de boekje of na televisão. In de boek of via televisie, soap opera. Então, por exemplo, a dama tá namorada de ator de telenovela aí. Ou De de meisje série. wordt verliefd door die acteur van die soap serie. Então, imagine que o esposo que bem raia aí, messer actua maneira é de novela aí. En ze denkt dat met degene met wie ze gaat trouwen moet acteren net als die jongen of die man van die soap opera. Juist, dus het forma esposo, of cita jambo, esposa imaginario. Dus ze vormt in haar hoofd een Imaginario. die niet Juist. is over die man in haar hoofd. Die heeft gezien op de soap opera. Juist, ela visa o denkbeeldig via lenda visa. En beelden. Dank u wel, niet zoveel in haar. Juist. Que mendi, e não te existir, tava de trair. Dus dat bestaat niet. Jij heeft het zelf gemaakt. Juist, quando een película of serie of novela, een comédia tá, não tá real. Film of serie, het is gewoon een comedy. Het is niet echt. Juist, actor não tá. Ze zijn allemaal acteurs. Pero vida real tem outro assunto. Maar de realiteit in het leven is heel wat anders. Que de outra palavra, os cinco corta e novela nem cap não que davo, série não cap não que davo. We moeten van al deze novella's en series gewoon afkappen. Vanaf komen. Antes visava o trove biula. E Steven, a trove vou dar se com mais mal. Steven, kijk wat je dan aan het doen bent. Yes. Porque visava o que a new série de romântico me pode imaginar o que ai nossa, eu gosto mais Een serie opinião. van romantisme moeten kijken. En Opinião, ai não, mas é vida cristã lá van. dan Ja? is het christelijke leven heel erg saai. Então sai, porque nós está se tá cap e cos na raiz. Wat we doen, we kappen de dingen bij de wortel. Agora não encontramos Steven, pero tá. Ah, sua ideia qual que tá? Steven, is dit jouw idee? Lá que nós necessitamos minha ideia tá. We gaan het even kijken of het mijn idee is. Testemunho para a igreja toma 2. Customer to the church, number 2. Ok. Algum gente não está satisfeito com a vida casar. Sommige mensen zijn niet satisfecho. Niet tevreden met Juist. een huwelijke relatie. Agora bom, tá é profeta, é mensageira de Deus da vida, não é Steven. Het is de profeet die dit aan het zeggen is. A vida diz leça. E de Ik visa, ben alleen maar aan het lezen. não tem suficiente romance dentro é pessoa da visa. Er is niet genoeg romanticisme erin. E de visa, leçamento de novela. Lezen van soap operas. Ok, agora bom, de tempo da Netflix, Hulu, Toen die tijd Cultura é outra geen- conai. maar we hadden Netflix, Hulu, Videoland, Videoland, ok? Que outra da Sky Showtime, Sky Showtime. HBO, Toen die tijd hadden ze não ding. Dus dat Nee. boekje dat ding. Ok, In die tijd hadden ze alleen maar boeken. dus agora nós está anja die Netflix na je. En we zetten Netflix nu erbij. Ok,
a pervertir tur e bom sentido kunantaba da ting. Perverted. Juist. Dus de outra palavra também de buscar, ela daña a mente de gente. Dus wat dit heeft gedaan, dit heeft helemaal de gedachten van de mensen verpest. Se você vai criar esposo of esposa imaginário de mente. Wanneer ze iemand gecreëerd in haar hoofd die niet echt is. Juist. Dat is nanta viva de mundo imaginario. Ze wonen in een Imaginary world. imaginary. Denkbeeldige Juist. wereld. Juist. Oké, dank je, Herman. Juist. Nang imaginação cria esposo panamês. Hun imagine. Ay, ¿de qué palabra puedo visualizar? Denkbeeldig. Imaginación. Juist. Juist. Dat is hij. Het is ook denkbeelden. Ja. Hij cria esposo panamês. Creëert iets voor zichzelf. Juist. Maneira Juist. Maneira dat existe solamente den romance que nós está aí, den novela dan. Die alleen maar bestaat in de novelas of in Juist. de soap operas. Que die esposa da verwacht que ora que o esposo chega foi trabalho. Dus de vrouw verwacht dat wanneer haar man thuis komt. Dan moet je spetjere coisas para compreender. We gaan er even uitbeelden. Juist. Que die esposa da ba, seu sapato da ba bom para mim, voor de auto. De man, alsjeblieft. E sapato da sali para mim voor de auto. De Spia. sleutel uit de auto. Dus bij esposa da sali slow assim, você Dan como? komt hij langzaam naar buiten. Com seu candal, barba feita, com o le douche. Met zijn mooie baard, het ruikt lekker. A câmera tá com um shot de cerca assim, slow. En de camera gaat langzaam mee. Gente blanco. Weet hoe het anders? Ja, isso assim, despeamos de direita, dashi, da ba, assim aqui. Een dagsboei zet. Ja, isso assim, né? Que style assim, ja, esposa da máquina, acaba com allemaal de ba voor de Ja, auto. op deze manier beeldt de vrouw dit allemaal in haar gedachten. Ah, 35, we zeggen, quando vamos ter? 5 schenk, dira passa €7 gewoon in nada passa. Hoeveel wil je? 500? Ah, doen nou €7 gewoon in nada passa. Gewoon €700. Novela. Zo'n novela, soap opera. De reale, allemaal de ba slow voor de auto, de ba persoon cansata. Hij komt gewoon ruw de auto uit, hij is gewoon moe. Je kan sabi porta bente, ja, weer wat tombang cansata. Van binnen, hij gooit gewoon zijn sleutels aan tafel. Que me allemaal de ba slow show, kiko, kandal, cabelo, na curly, en te kon de realidad. Nee, hij komt niet met al deze dingen met haren voor krullen en die dingen, nee. Juist. Que me die PC wat pensamento de novela Daarom de gedachte van soap operas. dat hier bij hoop je eigenlijk final met desgustado in een casames. Brengt heel veel mensen die ze hebben gewoon. Juist. Desgustado. Juist, disgusting. Waki hermano vai seguir pisa. Me conoce cantidad de gente mulher. Quanto? 2? 3? Vrouwen zijn walging van hun mannen. Ik Vrouwen? ken heel veel vrouwen, of mannen, Juist. zei je nog? Nou, vrouwen. Of vrouwen, ja. Juist. Que a pensa que na matrimônio estava uma desgraça. Die dachten dat hun huwelijk was een. Desgracia, een misfortuin. Dat was niet goed uiteindelijk. Dat hun huwelijk was niet goed. Juist. Nanga lezen, die kom. We zullen nanga lezen novela te horen, nang imaginación abiramalu. Want ze hebben gelezen van die soap opera dat hun gedachten zelf is slecht geworden. Inanta viva de un mundo que na mes a crea. En ze wonen in een wereld die hun zelf hebben gecreëerd. Dus mira como peligroso. Pensei, Salomon te bisa. Zie je hoe gevaarlijk, daarom zegt Solomon. Cuida mente mais que turcos que na mundo. Bewaak je hersenen boven alles.
Wat die mensen weten, dat is nog een serie, dat is nog een novela. Want we kijken niet naar series en we kijken niet naar novelas. Maar als je op Facebook scrollen, también no se mira. Maar we gaan op Facebook en we scrollen naar beneden. Ja, is no se scrollen, no se mira. Ay, yo, waar kon je zo'n bij? Waar kon je casar, regalé un passage bij Dubai. Kijk hoe een vrouw heeft haar een ticket gekregen om naar Dubai te gaan. En toen Mika zat bin con Flor di Albertijn van die umbinding. Mijn vrouw brengt mij gewoon, mijn man brengt mij gewoon een bloem van Albertijn. Van 1,25. Van €1,25. Camine zungen, ja, zitten Dubai met portret, selfies, saka. Ik wil naar Dubai gaan en maken selfies. Juist, en toen kon hij ons que da waken tambe. Eta ibanos na kibre di 5 mandamientos. Het brengt ons om de 5e gebod. Juist, 5 mandamientos no. Ik heb mij zungen de wissen no kudisha. Broer, jij de otro. Ik heb het even een beetje door elkaar hier gebracht. Die een van de geboden aanbreekt. Juist. Oké, laten we bij rapidamente. De visa. Mayor na lo meester kima e historie aan die novela naki. Ouders moesten deze boeken gewoon verbranden. Oren andriente nan kasnan. Wanneer die deze boeken in hun huis komen. Elot un misericordia pa emuchenan. Het zou een genade zijn voor de kinderen. So, ora bo encourajar el lesamento die boeken na aki. Wanneer deze kinderen deze boeken lezen. Het is een encantamento na primeiro lugar. Het is net als een enchant. Yes. Enchantment. Yes. Pero que está así? Está confundir y venenar a mente. Wat het doet, het vergiftigt de gedachten. Yes. Betoveren. Het betoveren de hersenen van de kinderen. Yes, no se mira ave quanto trampa inimigo tem botar para botar família gewoon bij malu. Hoeveel vallen de vijand heeft omdat deze familie falen. Ja, is. En dat is een major na minha mira que se você não há interesse ter onde você junam. Ouders, ik zie dat als jullie geen interesse ter onde você junam. De eternal interest. Eternal. Eeuwige. De eeuwige interesse van jullie kinderen. Seguro não vai perder door die vossa negligência. Zeker zou ze verloren gaan door jullie niet aan het opletten. En de wakke parte maar cruel. En kijk, het moeilijkste gedeelte. E a possibilidade que é maior não infiel, mesmo lota salvar, lota mais chique. En de possibilidade que é maior dan infiel. Mogelijkheid. En de mogelijkheid van de ouders die unfaithful. Die ongelovig. Ongelovig zijn. Ongelovig niet, hoe is dat? Ontrouw. Dus. Ontrouw, juist. Ontrouw zijn, ja? Ja, meest laten salva, laten een chance maar chichi. De gereed zijn is heel klein. Juist. Oké, dus we zeggen trobe, nos mensen bijna raiz. Kape ko even chichi. Het is belangrijk dat we naar de wortel moeten gaan. Juist, kape venano, lagi you crazy de coisa. Daar moeten we het afkappen. Pas hoor, bij casa maar janjoske problema. Maar wanneer je morgen kan trouwen. Juist. Oké, então, outra coisa também tá. Você vai papel algum pira com a noite? We gaan een paar kleine dingen erover hebben. Essa que me diz bote, você não pode lezen, sabe o screenshot lezen. Je kunt gewoon een screenshot maken of dan kan je het straks lezen. Ja, is persoon wat kinate we saben ko eigenlijk qua diabel de controlemento na generaal job lang, hè? Dat Satan wil gewoon de hersenen van de kinderen controleren. Ja, is então die mes hopi biaba ta muito homem lang chiquito, junto com muito ena chiqui, ta cana vai bem, corre vai bem. Kleine jongens en kleine meisjes. Ja, is het maior não tem controle toezicht ribanan. Samenlopen en de ouders hebben geen toezicht op deze kinderen. Ja, is het que passa na dat drienta in certo relação foi trempando. 5 anos klaar. Ze beginnen met een soort relatie heel erg jong. Juist.
Ok, então, pensei, hermano, vai seguir visa, que o diabo a paralisar a mente die maior, não paralisar não. Dus altijd de gedachten van de ouders geparalyseerd. Ja, isso pessoal, que te passa, você mira o bibia, é maior te sinta, de igreja, por exemplo, of um Soms zie je caminho. ouders in de kerk aan het zitten. Então, eu por exemplo, te sinta até para trás da igreja, En de dochter zit helemaal achterin in de kerk. bando muito amor, de sua idade, Naast een jongen die haar eigen leeftijd heeft. pero é maior não sabe o que está passando atrás, o que é conversação. Weet niet wat er allemaal gaande is daarachter. Ze weten Juist. niet wat ze erover zijn aan het praten. Correto, sei te lo qualquer hermano vai te explicar aqui não. Dat is wat Zuster White willen hier aan het uitleggen. Caminho de inimigo se está preparando terreno. Waar is wel zijn grond aan het voorbereiden. Para baixa e ouve que vou feder né dat jong. En deze hopen om jeugd te laten falen vanaf hun jonge Ja, leeftijd. lá me diz essa e pide que sim. E tu bisa Ik wil doen het dia mais não tá se desculpa para não cana, dus não só, não, para vai cana só. Dat is disculpa. Sim, dus dan ben ik een excuus. Oh, ze hebben excuus om alleen naar huis te gaan. Dat is wat u zegt? Juist, muito homem, muito é. De Da jongen en de cana, meisje. não da cana vai num lugar secreto, solitário. Ze gaan naar een afgelegen plek. Então inanan, juist, então inanan 5 é maior não sa. En daar zonder dat de ouders het weten. Tu lo algo na tingua assim assim. Alles wat ze moeten doen, doen ze. Você deve ser não tá imitar gente homem e imuwe die edad avançar. En wat ze doen, ze zijn de volwassene mensen aan het imiteren. Juist, você é muito na mesa wak nan. Daarom moeten we gewoon deze kinderen kijken. Juist. Opletten. En dan hebben we een service apart, hè. Dus gente grande que nan mucha We banda. hebben verschillende diensten. De jongens aan één kant en de jongens aan de andere kant. Agora boy, mucha nan, wat mucha nan die andes mas. Deze kinderen nu zijn niet de kinderen van vroeger. Nan de sabi. Ze zijn slim. Nee, we zijn wak nan bom, hermano vai de visa. Je moet goed op deze kinderen kijken. Ok, agora. Nós vamos com outro pira de prevenção. We gaan een andere deel van waarschuwing. Ok, je pira nan tá, nós só chega ter no bebê, de Bíblia de visa, sunchi We hebben santo. de Bijbel gehoord. Aí poner em screen. Prometo sua licença 5:16. Saluda todo ser humano com sunchi santo. Er staat in de Bijbel, we moeten iedereen groeten met een zoen. Ja, holy kiss. Een heilige zoen. Juist. Agora pergunta da qual zoon de heilig? Welke zoen is nu heilig? Zo, a mim pode me heilig. Ik kan het heilig noemen. Pero minha intenção por outra coisa. Maar mijn intentie is helemaal wat anders. Wat de tempo nós vivemos de visa tá preferível comida na igreja In de com tijd dat man. we nu wonen, is beter om te groeten met de hand. Juist. Saludar com man de maneira mais safe. Tem na hora que você do outro braça de banda. Zodat je iemand wil omhelzen aan de zijkant. Juist. Você evitar, você poner raiz e hache na raiz. Om te voorkomen, je zet de bijl bij je wortel. Juist. Você vai com hermano vai também tá ampliar hoje. Kijk wat ook Zuster White zegt. É de vista, né? É de vista. É sunchi na bocara num tempo e lugar inadequado. Een zoen op je wang heeft is niet Na tempo e lugar inadequado. Aí põe em is inglês. op een plek die niet moet zijn. Ongepast. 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 Dank je, hermano. Juist. É de vista, lo mestre e babu na rechazar e emissário de Satanás com desgosto. Het moest je brengen om te weigeren. Juist. Lang is het emissário de Satanás. Het is te weigeren de Emissary of Satan. emissary. Juist. De helper van Satan, laten we zeggen. Sim, vamos ser rechazar. Ja. We moeten hem weigeren. Ok, lá põe assim, Grom. Anin, Laten we even zo zeggen. Op wak. een andere manier. Ani
Gente die mesmo sexo tinhora. Zelf niet eens degene van dezelfde seks. Ja, is beso tinhora bono saco e Dezelfde vlag. un saco e realmente sexo que está mesmo. Want je bent niet zeker of die persoon dus de echte, Juist. of die de echte persoon is dat hij zegt dat hij is. Ja, als we zo porta, ik lang bisa, wat er pensa safe aan doen, maar moe, met een Maar Brasil misschien gewoon, denk je dat het zo is, sin saco, het een dame com gusto, moe, ben koku ne. zonder te weten dat is een vrouw die van vrouw houden. Of vice versa, um homem com Of gusto vice homem. versa. Of een man die van man houden. Wat we zeggen, in Steven Theorie zie, niet die amor, maar als gewoon zo'n braço sunchi. Dan kan je zeggen, Steven, dan is er geen meer liefde. We saben romana, Niet niet we saben romana die experiência, die ik kuma afzet a Cristo, die me afzet a Cristo, Toen ik heeft geaccepteerd, young de iglesia, heel jong in de kerk, die bijna met het in barba, cara limpi. ik had het Ja, ja, verdade, met het in barba Ik was nog heel jong. ja, is en to, kita pasa, maar bin topa de iglesia un brother. Ik kom mijn broeder tegen in de kerk. Awo, eta mas je lief me kumi, Hij is heel erg lief met mij. pero met de wakis, met de bise brother, te estranho, me. Hij is een beetje vreemd. Ja, is en to, timbete bin kumi da, hey, Steve, essa mas je come. Dat is heel goed. De bise na brother, que te estranho. Nee, deze broeder is vreemd. Pero basta me doen een beneficio de dúvida, we zo portate su style de zini. Misschien is het gewoon zijn manier van zijnde. Ja, is per un via, ela bingi, ela nam un brasa, Toen op een keer kwam hij, geeft mij een omhelzing. me da sentate para trás na iglesia com um pari Ik zat brother, helemaal achter in de um kerk. pari romano também jovem. Een paar broeders die ook jong waren. Net als Então, uma Mirella sac para donar um sunji, mas sac me cabe. toen zij kwam zo even met me. Sim. E ora ela sunji me na minha frente. Toen is hij zo gekomen op mijn voorhoofd. Diga, ja, mas senti real gewoon, mas sério. Gewoon zo door mij liggen. Tem outro brother, né, começar a rir, trana. Eu queria ver que me tá curi lá, começando só com ele. Yes, pero aqui tá passa. Redden gewoon weg. Juist. En de kinderen passen, de spelen wie vitamin bin komen naar zo'n kaas. Maar na een keer kwam hij, heeft mij uitgenodigd thuis bij hem te komen Met de eten. boela piepen pe. Ik probeer altijd afwijken. Dus we hebben zo bij de iglesia, digo met de pauw, met de noche, met de no, met een brother, met bij bami. Oh, toen ging hij naar de kerk in de avond en zei ik ben met hij. Hij zegt nee, ik heb een broeder die mij hij bij me naar huis. Sim, we zo in de bij kon je, mij dal me een goede paralisa met hem ook. Dus, waar ik kon ik, ja, is waar ik kon ik het real, que mijn brother die verdad, het abad hij kon. Verdad. Dus hij was dat zelf. Dus we zeggen dat hij zegt dat mijn man, met al een ticket trouwens doen, hè man. Dus wanneer hij naar mij toe komt, ik geef hem een hand, maar met afstand. Ja, is dat gewoon die brasa, komt die, no, maar ik kon. Ja, is pas maar die kon waak, bono sa king te king rumaton. Want je weet niet wie is wie. No, wanneer die ente drienten, no, converteer in de kota de nang. Er zijn mensen die binnen de kerk is gekomen, maar ze zijn niet helemaal bekeerd. Ja, is que men die is zonder die saludar com sunchi santo ei. Deze van groeten met een heilige zoen. Dus tingo wake hopi bom. Je moet goed uitkijken. Dus wake hermano vai dizer que bisa que não. Kijk wat is erbij. Ele disse, é saludo santo mencionar de evangelho door de Jesus Cristo. De heilige groeten die Mencionar de evangelho de Jesus zegt Cristo. over in het boek van Jezus Christus. Door de apóstolo Pablo, como você acabou de ler Door de hoje. apostel Paulus. Mas eu guardo considerar. Ok? Mas eu guardo considerar. Die het pala pa considera. Consider it. Zie. Consider. Beschouwen. Juist, dat ik hoor. Beschouwen. Juist, mas eu guardo considerar sempre em seu caráter verdadeiro. We moeten dit beschouwen in de ware karakter. Het is een sunchi santo. Hij zegt een heilige zoen. Awak. Orbo wa de escritura, vai que mira sunchi santo entre homem e mulher. Entre homem e mulher.
scheiding van een man en een vrouw. Sempre we mira, wacht gewoon één, laten we zeggen, wat en jou ook doos romanen, Jacob en Esau. Jacob, laten we hebben over Jacob en Esau. Juist, juist. Isaac en Jacob. Isaac en Jacob. E tata e ju prodigo. De vader en de prodigal son. Turtava tapa so después un rato una topo otro back. Después un rato Dit was omdat we een lange tijd elkaar hebben niet gezien. juist. En teorie nang dos abrace do outro sunchi, no? En toen gingen ze elkaar helsen en een zoen geven. Sunchi santo. Een heilige zoen. No, é sunchi di Romana lá nos van conta canta saludaturende, in nome di Jesus. We gaan zingen, iedereen groeten. Tur sabat brasa sunchi. En omhelzen en zoen geven? Nee. No, hake de visa. Nee. Ser considerado como un señal de compañerismo. Ser considerado como un señal de compañerismo. We moeten consideren over een teken van Samen, kiko, samenschap of zo. samenschap. Ja? Broederschap. Ja, is dat ook weer casi wie dat hier. Wacht. Pa amigo nan Christian, ora nan tabai. Voor christelijke vrienden wanneer ze vertrekken. E ora nan topa outro, escucha bom. Después de una separación de Simán Nan of Luna Nan. Wanneer ze elkaar weer tegenkomen van maanden of weken. Ja, is in de visa hombre y mujer dan. Het zegt niet over man en vrouw hier. Oké? En de visa así na mes entre el humano y amigo dan Christian. Een vrouw tussen de broeders en christelijke. Ta hora dat een separación de Simán Nan of Luna Nan como bien topo otro back. Wanneer ze hebben elkaar een lange tijd elkaar niet gezien, van Juist. maanden en weken. Ja, is gemeente es un de saludar tu rende, de nome de Jesus com sunchi santo. Niet van groeten iedereen in de naam van Jezus. Com sunchi santo. Met een heilige zoen. Oké, maar zo die konos die impone e hache na e raiz. Want we moeten de bijl bij het wortel brengen. Dus hij deve saludar tu romano com sunchi santo, pero de mesmo capítulo, e te visa, In diezelfde tekst, abstener de tour soorten de maldad. we moeten proberen van alle kwaad te vermijden. Juist, oké? Que men die Dios que prevenir e que wak, nos atende historia na mi romano. We hebben verhalen gehoord, broers en zusters. Caminda, brother, cu hermana, brasa, sunchi, Waar broeders en zusters elkaar omhelzen en e zoenen. depois e cobin para ter na fornicação. En toen is gekomen bij Fornication, zo. Sei se me saca, hoe dat is? Overspel. Overspel. Juist, oké, tem allebei para. Of, mannen is het spel gekomen. juist, of portar e brother te probe, c'hai momento, ela doen heel sunchi, depois het primo um tiki maar, dus het tap doen heel sunchi. Een kusje geven en misschien de vrouw weer gaan omhelzen. En die hele kiko Dios de visa, kap ermee, vetrin pang, kap ermee. We moeten de dingen kappen vanaf het begin. Juist, amor. Nós também cana para nós por te querer se o romano permitir. Éxodo 25:8. We gaan even kijken naar Exodus 20 vers 8. Se agora o título te visa nos perdonar e olvidar. Nós não chega na ina, nós também chega. Vergeven en vergeten. Ok. Kiko Deus está aqui para Moisés tra. Wat wilde God dat Mozes moet zijn? Éxodo 25, versículo 8. Exodus 20 vers 8. Ele visa ilaga nantra un santuario para mim. 25:8. Oh, 29 8. No, 25:8. Oh, Exodus 25 8. Juist. En Ja? dat visa, juist. Ele visa ilaga nantra un santuario para mim porque de viva. Een heiligdom maken voor mij. Maar Dios porque de viva me dinan. Dat Jezus tussen hen kunnen wonen. So, Caramon, é que reconciliarnos back
kune. Hij wil met hun weer verzoenen. Dat Juist. wij met hem weer verzoenen. Correcto. Dus un santuario tan necesario para ese tu lugar. Een heiligdom is belangrijk dat dat kunnen Para ese tu lugar. um, Om dat plaats te kunnen nemen. dat kan Oké. plaatsvinden. Ja, Oké. dat is het. Awo Moisés mesra trae santuario, toch? Mozes moest de heiligdom maken, toch? Ok, pero promete que la trae santuario. ¿Qué te tengo así? Voordat hij de heiligdom heeft gemaakt, wat moest hij doen? Versículo 9 de Dura, no se contexto de Vers Éxodo 9 zegt het 25. verduidelijk. Então, bisabo, conforme tudo lo que me vai mostrava, Volgens alles dat ik je ga vertonen, maneira e desenho de tabernáculo e e desenho de tudo o artículo onde uso. met het ontwerp van de tabernakel en het ontwerp van al wat al Juist. zijn voorwerpen zo moeten maken. Correto. Sim, vamos ver três. Que me de outra palavra, Zo moet het maken. que me de outra palavra, Moisés me será contemplar o santuário. Mozes moest contempleren het heiligdom. Contemplar a forma com Deus também salva e reconciliar com ele. Hij moest contempleren het vorm hoe God gaat zijn volk redden. Ah, é portão, me será cinta dentro do seu coração. De vergevenis moest in zijn hart zitten. De outra palavra, me será contemplar esse lugar secreto, caminho Deus da viva. Hij moet contempleren de heilige plek waar Jezus woont. Olha como bonito, hermano, vai te visa. Estava arriba um cero junto com Deus, Moisés, a mire plan. Ribe cero. Het was op het heuvel waar God, Jezus heeft deze plan gezien. Não. Deus, junto com Deus, Moisés, a mire plan. Oh, het was samen met God dat Mozes heeft de plan gezien. Die edifício maravilhoso é aquela que habita o lugar de viva de sua glória. En deze mooie gebouw Juist. die heeft gebouwd in zijn glorie. Então, ele visa ding um lugar secreto de comunhão. In deze heilige plek van communie, Nós, meester, contemplar seu ideal glorioso para a humanidade. wij moeten contempleren zijn ideale glorie. Que me menco com Naar Moisés, mensheid. menco com Moisés assim, we nós também temos que assim. Net als Mozes heeft gedaan, wij moeten het ook doen. Você diz com, assina-nos por forma. Olha que ó. En zo kunnen we vormen Nos caráter de tal maneira que sua promessa lo Onze queda cumprida em nós. zo'n manier die zou in ons, Eta in ons cumpre. worden. Juist, wat que texto? 2 Coríntios 6:6. 2 Korinthe 6:16. Então isso lo me biba ding olha que bonito, ó. Kijk deze tekst. Ik In zou lo- in hun wonen. E lo me cana ding En ik zou in hun E wonen. lo me ta nang Dios. En ik zou hun God E zijn. nang lo ta mi pueblo. En hun zou mijn volk zijn. Que me de outra palavra, dori contemplar e obra aqui, e Cristo de lograr glorioso aqui. En te contempleren Jezus in deze heilige plek. Juist, ribe base individual, of como esposo e esposa. In de individuele plek als man en vrouw. Deus pode barra viva de nos cas. God kan komen wonen in onze huizen. Juist, we zo ook. Agora bom, você toca cita que calma, me te diz passa ali den je. We hebben dit citaat al erover gehad, maar ik ga even snel erover. Você te diz, é coração de comunidade, de igreja, de nação, tá é cas. De community. É coração, juist. É coração, Enviar maar broeder Steven. é coração de comunidade, De hart community. De kerk. Van de kerk is in. A comunidade para mim. De kern van de... Maatschappij of gemeenschap. Juist, Oh. juist. De Maatschappij. kern van de gemeenschap. Ja. Juist. Die igreja En de kerk. e de nação, En van de natie tá é cas. is het woning. Juist, Het huis. que men de outra palavra, ora com é cas.
Dios te biba dingen kas. Wanneer God in de woning woont, E pareja of e individu abai di beseru ku Dios. de stel of de individu gaat op het heuvel met God. Seru dan representa oração. De heuvel betekent gebed. Dus ora na bai ding oração e contempla Cristo. Wanneer ze gaan in gebed om God te contempleren, Nos te corda ora com Moisés a contemplar Deus e beseru que a passa. toen Mozes heeft God gezien op het berg. Herinneren jullie wat was er gebeurd? Ora la baba su cara a wordo, su cara comincia a brilhar. Nee, terug van de heuvel is gekomen, was zijn gezicht helemaal opgelicht. Dus de outra palavra é gente na amira glória de Deus e manifestar através de Moisés. De mensen zagen de glorie van God. Nanga tapa Moisés, bise tapa bocara. En ze zeiden tegen Mozes, je moet je gezicht even dekken. Que me di com Moisés abai tava da ding e caminho propiciatório ta. E mercy seat. Want Mozes was in de mercy seat. The heilige most holy In place. de heilige Juist. plek. Então dorco e ding e glória de Deus te e Shekinah glory. En doordat de glorie van God daar was, de Shekinah glory, Sowieso eta não me segoi. Eta lá vezes nós também tá sei. dan zouden wij dat ook krijgen. Então Deus bida na nossa começa a manifestar a luz de Deus também. In onze leven zouden we ook beginnen te manifesteren de glorie van God. Você deve ser lá que você luz não brilha. Boa que? Dan zegt laat jullie lichten schijnen. Ja, is que men die revelação de sorte também deve ser nós. Openbaring 18, Também deve ser nós, Senhor, ei. Juist. Versículo 1. vers 1. Escutera da, ja, escutera da war iluminar com sua glória. Sua De glória. grond wordt verschijnt door zijn glorie. Ja, dus através de nos vida não, como indivíduo Door of ons como leven. matrimônio, Of als een stel. Deus sua glória me se guarda iluminar. God zijn glorie moet geïllumineerd worden. Que men se nota bezig te iluminando, Als er geen verlichting is, então nós temos problema. dan is er een probleem. Mas eu identificar que nós não chega do lugar santíssimo ainda. Dat betekent dat we zijn nog niet bij de heilige gekomen. Nós não chega caminho Moisés chega para pôr sua cara por brilhar. We zijn niet gekomen waar Mozes is gekomen dat onze gezicht moet ook verschijnen. Ja, é sendo que Deus está guardando-nos para topa com nós, tem um lugar santíssimo. Terwijl God ons wacht om hem daar te ontmoeten in de heilige Ja, heilige. diz no tele Éxodo 25, versículo 22. Exodus 22, 25, 25, 22. juist. Hebreeën 10, 19. Hebreeën 10, vers 9. Juist, want het is wanneer we screen, we zouden having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest, santíssimo. ¿No mire? Ok. Dus die den Dios que topa nos de lugar santíssimo. Daarin ons ontmoeten. Vamos, é família, tá, é mais acerca caminho de Deus que traz. Want de familie is het dichtste bij waar God wil werken. Com qualquer outra coisa que batera, é de visão de menos de Met filho. elke andere dingen hier op aarde. É estava tudo desenhado para uma bendição para a humanidade. Het was gemaakt als een zegenen voor de mensen, voor de mensdom. E é uma bendição todo caminho que a aliança de matrimônio está sendo firmar com inteligência. En het is overal waar de alianza. Ja, is plat. Verbond. Waar Verbond. de verbond is in het huwelijk. Juist. Tem temor de Deus. Timor. Prijs. In het Ja. vrees van God. Juist. Dank je, hermano. Juist, temendo. A considerar, ok, e com consideração de bipa é responsabilidade que a aliança está sendo com ele. 3 segundos. En dit is wat de... Maka bilibili palabra. Verbond.
het verbond heeft te maken. Juist, que men nos te mire, Roman. Het prijs van God. Juist, que men die na nos te mire, importancia wo die assunto viro Hier zien we de belangrijk van deze situatie. Agora, nós te vai chegar na fase final. Ook. So nós Nu temos gaan we naar bij. de laatste punt. We Oké, moeten afronden. Deus te verwacht dat we pa ami e aba te kiko. God verwacht dat jij en ik voor wat? Santo, ik heb een santo. Hij wil dat we heilig moeten zijn. 1 Pedro nang 1:5, 1 Petrus 1:15, Mateus 5:48, Matthäus 5, 48. E tu visa pensei você me está perfeito, mescos como so tata. Daarom moeten jullie perfect zijn, net als jullie vader. De cielo está perfecto. En de hemel is perfect. Agora vou pondre me Steven, pero como está perfecto? Nu vraag je Steven, hoe kan ik perfect zijn? Ok, siendo que ami y mi esposa o su esposo, tú dos de imperfecto. Wetende dat ik en mijn man, we zijn beide imperfect. Ja, is met bij diz, met ja met de bulum pida veloci. Después Dan que me stukje toche. overslaan, maar dus, daarna gaan we erover. Dus om in que ser cinco pida final. Dus met in We bula. zullen niet sluiten zonder deze stuk te nemen. Ja, is met bij bula Levitico. Ok, 23. Leviticus 23 even overslaan. Ja, is goed hoop importante, pero otra parte también importante. Maar de andere deel is ook belangrijk. Wak, hermano, aí de bis. Kijk wat zei ik zo zwaar. Early writings, wak de bisa. E cas me se tatu lo que e palavra ta insera. Het woord moet zijn alles wat het woord Het zegt. zegt. Juist. En toen de bisa wo, e me se un paradijs chiquito ribatera. Het moet een hemel zijn op aarde. Un lugar camina ta cultiva e affeccionan en vez de repriminan. Een plek waar gevoelens En- cultivated. Sí, en vez de repriminan. Juist. Algo así. Ok, não pode ser em inglês, senhora. Nossa felicidade está dependendo da cultivação aqui de amor, simpatia e cortesia verdadeira para o outro. It should be a little heaven upon earth, a place where the affection are cultivated instead of being studiously repressed. Our happiness depends upon this cultivation of love, sympathy, and a true courtesy to one another. Ja, es que men, Dios que para nos casta cielo chiquito. ¿No verdad? God wil dat ons huis een hemel moet zijn. Yes. Is dat niet waar? Agora, ok. Com el matrimonio da cita perfecto y santo, Hoe sendo kan que deze huwelijk perfect zijn? nos tura peca y te falta de gloria de Dios. Wegens dat we hebben allemaal gezondigd. Juist. Dus toen te falta de gloria de Dios, toch? We hebben nos Dus- doet dus- falta de gloria. Gloria de Dios. We missen allemaal de glorie van God. Agora bom, Hermano, perdão. juist. Esposo está trabajando arriba su vida para Cristo. De man is op zijn leven aan het werken met God. Esposa também, tu dois meses supposed Zijn arriba vrouw já. ook. Zijn vrouw ook. Tu dois meses de processo de santificação. Beiden moeten zijn in het procedure van sanctification. Juist. Heilig. Making. Heilig maken. Heiligmaking. Juist. Dank je, Agora, mama. agora. Tá Deus, escutame bom a noite viromana. Deus também faz um milagre aqui dentro vida de pareja. God zal deze wonder doen in de leven van deze mensen. E pareja mês não porá se tour e coisa para mês. Deze stel kan het niet voor zichzelf doen. Deus deu a Adam simplesmente o trabalho de cultivar e cuidar o que tem, o que Deus deu. God heeft hem Adam alleen maar gegeven dat hij moet voor zorgen wat hij heeft aan hem gegeven. Ele deu Eva ajudador que está Páscoa, né? Hij geeft hem Eva die bij hem past. Juist, maar Eva por ajudar tem o trabalho de cultivar e cuidar.
Zodat Eva kan hem helpen om te cultiveren en voor te zorgen. Corabom, mente, karakter, oké? Eén gedachte, één karakter, Nanta uno. ze zijn één. Pero ora picado drienta e mesmo trabalho a continuar, pero o com Maar dolor. wanneer de zon is binnengekomen, toch dezezelfde werk ging verder. Como me passa, Steven? Nu, hoe kan ik, Steven? Mas é lo qual que Deus te exigir, é lo qual que Deus te verwacht de nós, como se unam. Maar wat God vraagt is wat hij verwacht van zijn kinderen. Vai que ser mais alto que lo que pensamento na humano por alcançar. Ze zegt de hoogste dan ze mensen gedachten kan erover denken, Tá ideal que Deus tem para se unam. is de idee dat God heeft voor zijn kinderen. Pero Steven, como me tá se alcançar? Hoe zou ik daar aankomen? Filipenses aan 2:2. Filipijnen 2:12, Versículo 3 também. vers 13. Agora nós recebemos sombra, a nós não temos que brincar. Filipijnen, Juist, 2:2. Oké, nós não temos que brincar com os casados à noite. we moeten niet gaan vechten met onze vrouwen vanavond. Of brincar com o mês. Of tegen jezelf. E devi saber assim então, me estimando. Toch heel lieve. E devi saber, mesmo coisas que sempre você obedecer, não maneira de minha presença solamente, Net als je dat hebt gedaan, niet alleen maar in mijn aangezicht, mas agora muito mais de minha ausência. Trabalhar para ook você, met mijn afwezigheid. trabalhar para você salvação com temor e temblamento. Werk aan jullie redding. Juist. En dat is een soms dat Deus está executando a obra de emboso. Want God is degene die in jullie werkt. Tanto para querer como para hacer según su buena voluntad. Tanto para querer como para hacer según su buena voluntad. In zijn wil. Entonces, en el punto A, Steven, Lucas 3:23, ¿quién por salva, Steven? En dan zegt mijn broer, vraagt hij Steven, wie kan redden? Mas sombra, Deus dice ser perfecto, pero ¿cómo lo me importa? Maar hoe? ¿Ok? Dios dice ser santo, pero ¿cómo? God zegt we moeten heilig zijn, maar hoe? Ja, es solamente o meu irmão estimador e entregar tudo coisa na G. Alleen maar door alles aan hem te geven. Em maneira versículo 24 de visa, assim você es, assim tu esforço. 23. Assim tu esforço para dentro door de porta smal. Doe alles wat ik kan om in die smalle pad te komen. Então es porta smal é santuário. En die kleine pad is de heiligdom. Você tem porta só para dentro, Er não is tem maar één mais. deur wat je kan binnenkomen. Er is geen andere. Mesmo porta e mesmo uitgang. Diezelfde deur is dezelfde ingang. Pero botinco que foi west, para bocana vai oost. Maar je moet van west naar oost. E o último lugar é o lugar santíssimo. En de laatste plek is de heiligdom. Você deve ser nós vivendo em último dia na testemunho for the church volume God 4. zegt we leven in de laatste tijden. Ora é mania ribe tópico de matrimônio, tá onde señalan que Cristo subvenida tá cerca. Sei para que tu ribe goi? Hebben jullie even hierbij gestaan dat het huwelijk is Ndiamas brother? Ele diz, ora é mania ribe tópico de matrimônio. Wanneer het heeft te maken over de trouwerij, Tá onde señalan que Cristo subvenida tá cerca. is een van de signalen dat de God zijn komst is nabij. Ja, is Deus não tá ser consultado esse mundo na aqui de visa. God wordt niet erover gesproken in deze situatie. Não tem nenhum. Sim, tem situação. Não tem nenhum matrimônio em cada schenko da resultado feliz de visa. Er is geen één huwelijk in 100 die brother, repeat it please. Que dá resultado feliz. Die gelukkig is.
Maar piano die matrimonio dingen ultimo tempo, hè? Hebben het over de huwelijks in de laatste tijd. Die bico dan nog consultar com Deus. Ziet het? Ziet het Dat punto. hebben niet met God erover gehad. Que tinha aprovação de Deus. Die heeft de toestemming van God. E que pone e parte dan ding posição para glorificar mais melhor. En zetten dit in delen die hun God meer kunnen eerbieden. Que mira die con ave noite e seminário a que wordt triste. Zie je waarom deze seminar is gebracht? Sobre matrimônio tá dia signalam, ha? Que Christus will venir de cerca. Want een huwelijk is een van de signalen dat God zijn wederkomst is nabij. Juist, né? Wat se was aan potendele. Ele vai disponível escrito. Escute bom. Não, sim. Turco tá sofre violência não como tá detectar. Foi hora que o botim biba vida. Riba tente não de bopia. Para não é outro gente rabia. Para se você saque a rabia, se você sai a rabia, a mim tá considera violência. Para nenhum gente não tem o direito de tomar controle riba bebida de tal maneira que o botim que vai combotar cana, combotar papia, que botasse, que boiutasse, cativo dentro mesmo lugar passou esta rabia. Mira aqui, lá de rabia, baila que bem missa nosso saco novo para o nome de Deus. Você mira ele? Não escutei isso, tá? Inderdaad, hebben we het goed geluisterd? E die ping, se é um não te kika, om te saia, big lees no saco novo para Weet je? Baila que big lees no saco novo. Laat komen, we geven je een andere. Pero aqui com a morte a trove, segundo 1 Coríntios 3, é tem paciência. É tem paciência. Mas mire, é não te guarda rancor. É te suportar. Juist. Que men die nos não pode tomar conselho, zeker tu rende miro aan, estima. We moeten niet advies nemen van iedereen mensen. Juist. Jammer que me te quer, minuto vai mais largo que tema. We gaan niet verder dan dit. De quer me ta, quante aqui não? Ik hou het tot hier. Nós te mira eigenlijk que Deus, para de mundo matrimônio, maneira de visitar dia sinal de sua subvenida. Als God zegt, de huwelijk is een van de signalen van zijn wederkomst. Mas a gente não te tolera mais. Maar mensen pikken niks meer. Não tem paciência mais com o We outro. hebben geen geduld meer met elkaar. Não tem perdão mais. Er is niet meer vergevenis. Tá baita, saca novo, maneira sunta. We gaan gewoon een andere halen. Juist, oké? Passou, maar não tem reconciliação, não tem nada mais. Er is geen verzoening meer. Er is niks. Juist, dan me diz toch kwestie aqui. Para me ser agora. Ik mag deze citaat nemen. E tu visa, essa que tá aí, nós não característica de perdão. Mas bonito Deze cita. brengt op. Zie. Romana echt saca screenshot de cita aqui, tá? E cita mais bonita mesmo. Dit is een hele mooie citaat. Maak een screenshot, broers en zusters. E tu visa, essa aqui nós não característica de perdão. Deze heeft al gebrand naar de karaktische vergevenis. Ok. Na vez sin que mami, deve ser full no pavimento. Oké. Então me saqueer, poner in inglês e romano. In Nederlands kunnen gewoon een screenshot maken van die in Engels. Ja? Oké. E dan visa, essa que tem outra característica de perdão. Tem roupa comunhão para gente bisa. Sorry. Tá roupa comum para gente bisa que não por perdonar, pero que não nota lubida. Esse nota perdão verdadeiro. É homem que não lubida é herida. Lo meditar e bajete o ressentimento não amargo surge mais forte com sua força original. Esse sentimento não duro não está eliminar, senão que não está suficiente solamente para tempo.
El hombre que no olvida una herida que él hace, nunca a perdonar el ofensor realmente. E no halaga amor para el pecador, vamos ver, vou tapar. Todo pensamento de daño que ele hace na sua mês. E sem essa aqui, não por ti perdão, maneira é que Deus está exercendo a nós. Perdão divino da justificação. Deus está perdonando o crente em Cristo, ponendo sua justiça para a remissão de pecado passado. É sunco aguardo perdonar de maneira se nunca e não peca, caminha para mim não estava de nada mais que culpa. Deus não te contempla nada mais que justiça. Justiça põe allá para meio de seu mesmo amor maravilhoso. Pois, se nós perdonar a maneira Deus se perdonar, nós mesmos considerar o ofensor arrepentir, maneira se não hace nada contra nós. Nós mesmos olvidar que tempo hace nos daño. Nós mesmos trata e considera como se não hace nos nada mais que bom, em vez de nada mais que malo. E gente que está perdonado de maneira aqui, está discípulo verdadeiro de Cristo. Mas nenhum gente não pode ser, a menos que experienciar no momento a bendição de perdão divino. Bonita, não? Bonita. Zeg dat dingen é estudio de 1888. Alright? Pois a noite, meu irmão, estimado. Você mira aqui que está perdão. Você mira aqui que está perdão. Zie wat is vergevenis. E tem perdão completo em Cristo Jesus. Waar complete vergevenis kan doen in Jezus. Que men a noite nós Complete temos. vergevenis in Jezus. Ja, isso nós temos mesmo como Deus está perdonar a mim e a completo. Net als Jezus heeft jij hem helemaal vergeven. Nós também temos sim perdonar outro Je moet completamente. ook leren aan de ander ook te vergeven. Perdonar e olvidar. Vergeven en vergeten. Como se fuera ele nunca a falha cubo. Net alsof die persoon heeft niks verkeerd gedaan. Pero Steve, como está se chega no level aí? Maar Steven, hoe kom ik op deze niveau? Door contemplar Cristo. Door God te contempleren. Door como Moisés a contemplar assim tanto. Omdat Mozes heeft God heeft zo gecontempleerd. Ela disse, não acaba que pueblo aqui, pero quita mi nome voor die boekje de vida. Hij zei, doe niks tegen deze mensen, maar neem mijn leven. Deus diz, não, é sunco peca. God zegt, nee, degene die heeft gezondigd, Pero Moisés estava capaz de entregar sua vida para por salvar seu pueblo. maar Mozes wilde zijn leven geven om zijn volk, om de volk te redden. E a ver que nós está capaz de fazer a por perdonar nosso irmão. Wat zou wij willen doen om onze broeders te vergeven? Of nosso esposo, of nossa esposa. Of onze vrouw? Com leu, bota baia de noite. Hoe ver komt u vanavond? Mas Deus também perdonar-nos completo. Maar God gaat ons helemaal vergeven. E está assim como se fosse nunca a mi cubo assim pecado. En hij doet alsof we hebben nooit gezondigd. É justiça perfeita de Jesus te wou poner em nós. Justitie. Recht. De hele rechtvaardigheid van God is Ja. op ons gezet. E a Tata não te mira nós como tal, sino te mira nós como santo, não, perfeito. Não. En God ziet ons niet als we zijn, maar als heiligen. Santo, sem mancha e sem plooi e sem nada Heilig parecido. Zonder vlek en zonder plooi. Turcos da danke na Cristo Jesus essa noite. Alles is dankzij Jezus vanavond. Essa noite, que como te guarda para perdonar esse coisa mudança. Daarom vanavond, wat wacht je op om aan de ander te vergeven wat hij heeft aan jou gedaan? Voor Jesus assim é pavo, e te verwacht você para outro, man.
God heeft het voor jou gedaan, dus hij verwacht dat je het ook voor een ander moet doen. Perdona y olvidad in Cristo Jesús. Vergeet en vergeven in Jezus Christus. Nos também reza hoje noite. We gaan bidden vanavond. Tata de amor, Lieve Vader, nos vimos delante, Tata. we komen voor uw aangezicht. Nos mira, Senhor, que em verdade nos tura falha. We zien, lieve Heer, dat we hebben allemaal gefaald. E maneira para você homem rico não tem nenhum coisa bom, sino Deus só. En als de rijke jongen gezegd, er is geen één die goed is, Sino Deus só. maar alleen God. Este é o único que não peca. Hij is de enige die heeft niet gezondigd, Pero sin embargo, ele vira pecar para nós. maar hij heeft zonde geworden. Ela Voor toma ons. natureza pecaminoso para nós. Hij heeft de zondige natuur voor ons genomen. Mas se não é por condenar pecar de carne. Zo hij kon de zonde, Condenar. me están poniendo palabra a boca, Ok. pero seguimos. Juist. Então depois, Senhor, a Bíblia diz nós ele abandona sua mesma glória e vira De Bijbel silbido zegt hij zijn eigen glorie achtergelaten. e humilhar sua mesma tena morto, hasta morto num Zelf cruz. vernederd tot de dood aan het kruis. Assim é que nos para a vida, se nos confiamos em Deus. Zodat wij leven kan krijgen als wij in hem vertrouwen. E sua justiça é disponível para nós. En zijn gerechtigheid Juist, é disponível para nós. is voor ons open. Senhor, Tata, se nós de bom amor a noite, Help ons van uw liefde vanavond. se nós perdonar outro, maneira Help te ons om perdonar elkaar nós, te vergeven als u ons heeft vergeeft. e que nós por contemplar o ribeceiro, En dat we u kunnen contempleren op de heuvel. assim é que nos vida não por iluminar terra com a glória. Zodat onze leven kunnen de wereld illumineren met uw glorie. Dank u, Senhor, a noite. Dank u Vader vanavond. Dar nos pedimento e rogamento em nome único de Senhor Cristo Jesus. Geef ons een gebed in de naam van Jezus Christus. Amém. Amen. Amém. Senhor, no lubida, sábado, Komende Sabbat, nós temos tremendo bautismo. we hebben de doopdienst. Juist, me belangrijk die mentioneren. Ik kan het niet blijven zonder te zeggen. Juist, mas uma boa oportunidade de entregar a vida nesse sábado. Je hebt de kans om je leven aan Jezus te geven. Door die casa com Jesus. Door om met Jezus te trouwen. Mostrando publicamente que Yahweh para diante moet seguir Laat het Jesus. openbaar zien dat vanaf vandaag dat je Jezus wil volgen. Se botar e persona a noite, Als je die persoon bent, we botar uma contato com me, of com o pastor kun Ross. je contact met broeder Steven of broeder Pastor Ross E nós, aannemen. juist, e nós regla tudo assunto não, para botar ambita dinges não. Alles regelen dat jullie ook erbij zal zijn. Juist, bij casamento aqui toma lugar entre abo com Jesus. trouwerij zal plaatsvinden. Amém, dat passa para via lenda não ver. We gaan nu verder met zuster Via Linda. Amém, amém. Nós agradecemos, Senhor, para a tremenda mensagem que nos sai à noite. We willen Dank God u, bedanken Steven. voor deze geweldige programma vanavond. Dank je, man Steven. Amém. Dank u wel, broeder Steven. En bedankt, zuster Beulah, voor het vertalen. Dank u wel, zuster Via Linda. Nós está. Wat of Kiko met een tikkie van elkaar. Juist. Die in mensagem. Ik ben een beetje door elkaar door de boodschap. Ou com o Senhor está mostrando nós trouxe Kiko significa perdonar de verdade. Hoe God laat ons zien wat betekent echt vergevenis. Então, me espero que você também porta algo conosco, porque de acordo com o En ik hoop dat dit is zoiets ook dat we allemaal zo erover denken, herinneren. Deus não te recorda nós pecados.
Amen. God blijft onze zonde niet herinneren. En de konos por as se tambe panos proimona, dus voor onze En wij naasten. dat ook moest doen voor onze niet menigte. Jos, ben ik naar cada een de ricamente pessoas santa Wat online. geven jullie allemaal vanavond? Nós sluit af com ons themalied. We gaan afsluiten met onze themalied. En depois nós tem tempo para pergunta. Dus se tem gente que tem uma pergunta, não pode pôr nele in chat. Ja. En we gaan afsluiten met de vragen voor degene die misschien vragen willen, die hebben gesteld. Ja, sim. Dus ook nós doen palavra of in ieder geval é cantiga bonita, é família de Deus. Terceiro que nós roman chat. De chat gaan zingen onze themalied. Amen. Mita parte feliz de família de Deus, lava de fuente, mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro, mita parte de família. E família de Deus, lobo tende nos tabisa, rumanan aquinan, tapaso nos tão família, e nos turta unir. Ora unta sufriendo, nos turta sintier, e de cada victoria nos turta gozar, mita parte feliz de família de Deus, lava de fuente, mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro. Mita parte de família, e família de Deus, de casa de pobre, pe palácio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder está de mim. Minta digno de nada, malabase a Deus. Minta parte feliz de família de Deus. Lava de fuente. Mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro, mita parte de família de Deus. Amém. Amen. Amen, amen, irmãos, estima, tremendo. Ongelooflijk. Tremendo, irmã. Chatty. Conduz kita. Hoe mooi is het? Conduz cantica kita. Hoe mooi is deze lied? E mita ja maturende também para estar deel die família aqui. Ik roep iedereen om een deel te zijn van deze familie. Sombra, bom te me senta sentir o boso. Amen. Dus je moet jezelf niet eenzaam voelen. Dus nosso refúgio está Não, contente mas- por prender e que para você também sentir amor de Cristo que nós temos para você tour. Van de kerk voegen we dat jullie allemaal moeten voelen als... Is op haar mannen? Família de Deus, não está welkom. Dat we allemaal een familie van God is. Amen. Amen. Nós lo seguimos com a pergunta que nós temos para noite. We gaan verder met de vragen voor vanavond. E a primeira pergunta que nós temos, me De eerste vraag is,
Dan is in de chat. Dit even hier, oké. Ja. Ta ema jornan kuskowe e pareja. Is de ouders die de stel zoekt? Bij jou? Voor de dochter? Of voor de kind? Tinko bij Biba 24/7 den casco, né? Moet 24/7 met hen in huis wonen? Kunan tinko skowepe? Die hen moeten voorzoeken? Kiezen? Dus ja, kiezen. En hij bezit met de les helemaal. Dus dat in mijn jornan kuskowe e pareja bij jou. E tinko bij Biba 24/7 den casco, né? Kunan tinko skowepe. De ouders die de partner zoeken? Ja. Voor hun kind moeten hun 24/7 met hun in huis blijven. Dus juist. Dat zij een keuze moeten maken. Ja. Dat zij de keuze moeten maken. Dat was de vraag. Sì, va che esaidecite come que ora. That we should a son or daughter select a companion without first consulting the parents? Sei de visa. De mandi nos tengo escoge un compañero sin consultar con los mayores. Sei de visa. Mas Mirella? Sim, en ik aponte pergunta, tem tweede vervolg. Degene die deze vraag heeft, de volgende vraag ook nog. Si é maior não e é gente não espiritual não, tabisa é persona que tá essa que Deus tem pero Deus me está bisando ora eta studia of reza passando tempo com Deus, que nota é persona que su maior na e é gente não espiritual não tá escorrendo tá é o Deus tem se não outro. Na quem é tingo tende a war e kiko é tingo escoe. Assim. Lá impone assim aqui. Yes, guardi un rato. Hermano Fisu, Michael Serra, não está entendendo mais. Brother Steven, tá me apontando pergunta, me pode repetir? Sim. Não, hermano, não tem que complicar, é fraco. Se é maior não e é zogenaamde gente não espiritual não, tabisa é persona que tá essa que Deus timpe, pero Deus mesmo está avisando a persona no momento que a persona está estudando, rezando ou passando tempo com Deus. Deus mesmo está dizendo que não é persona aqui que su maior e tu rende não espiritual não, está avisando que essa que Deus timpe, tá é que verdadeiramente Deus timpe. Sino outro gente, Deus está avisando que não tem persona aqui que tu rende, é persona aqui que tu rende está avisando bom, que tá assim, te sabe te sun, te sabe te bom que coopera, te sun bem aqui Deus está avisando, hora que tá estudia, hora que tá passa tempo com Deus mesmo está dizendo que é persona bem aqui. A outra na quem é tenho tende hora e que um é tenho escolha. Ok. Kan je die vertalen? Wat de zuster vraagt dat die ouders die ze hebben, spirituele ouders die ze hebben, dat hun hebben deze persoon gekozen voor zijn dochter, terwijl wat God heeft de persoon B gekozen voor de jongen of de meisje. Dat zie je maar comprender, toch? No, não queremos de compreender a pergunta. Para. A pergunta tá. É maior, né? E tem Não. Let me just explain this to you. Maar dan moet ik het proberen uitleggen. I could be wrong. Tem missa
iti é maior não. Er zijn de ouders en de... Assim, ama compreender que, just listen, don't talk, just listen. Tem missa e tem o maior não. Não, abin com propósito que essa aqui é persona para abo. Terceiro que men, essa é persona que Deus amanda para abo. Verdade. Se essa aqui tipo tem que escutar na maior não, o missa não. Of not Dios, who are you going to have to choose? Sí. To listen to the parents them in the church of Dios. So the pregunta, who are you going to have to listen to? English ko ne, the message ko say I'm listening bong of from where? Who are you going to listen to? To you or my intuition? Say the pregunta. Hermana, compreende para traduzir eu? Ja, me... Posso? Cara, a Bíblia se não Não, posso, não, me compreende a pergunta pelo Meneer, pergunta, tem muito com het was veel te ingewikkeld uitgelegd, terwijl het gewoon heel simpel was. Ja, broeder, kan het ook in het Nederlands zeggen nu? BCD Hollandees, of comprende? Dus de vraag was, je hebt de gemeenschap van je kerk en je ouders. Dat is een soort van een team. En hun komen met een voorstel om je te voorstellen aan je partner. Dus je toekomstige vrouw of man. Dus hun komt met één optie. Dit is de persoon die voor jou geschikt is volgens hun. Maar jij hebt waarschijnlijk ook een andere persoon ontmoet. En die is waarschijnlijk ook wel goed voor jou. Maar die is tot jou toegebracht door God. Dus nu is de vraag. Ga je luisteren naar je ouders en je gemeenschap van de kerk? Of luister je naar jouw intuïtie? Of beter gezegd, God? Amen. Bedankt. Je moet een keuze maken tussen of luisteren naar ouders in gemeenschap of luisteren naar het direct woord van God. Ja. Wat ga je kiezen? Optie A Amen. of optie B? Ja. Dank je wel. Yes. Ik was naar mijn hobby, let op dit, was mijn hobby komt op dit kosten. Bedankt. Kom aan, Stefan. Ja. Nee, het is inderdaad niet makkelijk als ik zo hoor, die vraag. Want het is een beetje well, ja, por isso não pode Sim, mas a outra vai um tique outro foi o qual nós lesa. É uma outra situação. Mas eu simplesmente, se me diz vai o qual nós lesa, depois me vem back com pergunta de irmã, a Caroline. Dus aqui nada me sabe mais bem. Hier zegt het. Como está obedecendo maior não. Dat of je ouders gaan gehoorzamen. Segundo de 5 mandamentos. Wegens de vijfde commandment. Juist, que me agora bom é maior na aqui nota. Qual maior que tá? Deze ouders zijn niet de ouders die zijn. Que me gewoon kon dat maior no que também tem contato com Deus. Zeker qual we zijn. Deze ouders zijn ook die ouders die ook contact hebben met God. Juist, dus sowieso dan também o que é melhor para you. Hun ook die het beter wil voor hun kinderen. Sowieso, want het is koe pavo. Niet dat hun gaan voor hun kiezen. Juist, maar het is mire que te bom, het is mire que no te bom. Maar hun zien dat het goed is. Juist. En hun geloven. Para nós ser realístico, meu irmão, estimado. Om realistisch te zijn. Hoop je bij ons not mire koi, maar net ende para para foto mire. Zelf, als we realistisch zijn, degenen die buiten zijn, zien het niet als het is. Toch? Dat zien we brother. Voilà, nós, hoe lang we ze doen? Wij? Lang we ze abagusto ende. Net alsof ik heb iemand, ik hou van iemand. Juist, maar ende para voor die relatie die nos, que te para waken. Iemand die buiten deze relatie zien het anders, toch? Sim, dan te mira algo a mim te bezig te pagatino rivaje. We zien iets wat ik niet bijstaat. Ja, dus ik mire de outro code, we zeggen, pagatino, wak ik ook. Je kunt het zien op een andere manier, maar dus opletten. Juist, dat per se is ziet dat we zien, maar nos consultar com os maiores, logicamente. We moeten spreken met onze ouders. Ja, sim, é por aconsejar-nos, essa é a palavra.
En dan kunnen ze ons advies geven. Juist, of we kennen het correct te zien of no. Of deze persoon correct is of goed is of niet. Maar ja, sowieso, dan nooit doen we ons decisie uiteindelijk, zie. Uiteindelijk nemen we onze beslissing. Juist, kijk, een malo bom, nooit doen we toch. Of het goed of slecht is, we hebben het toch genomen. Maar kan we het titel je thema dat daar, haatje met z'n waarop naar raiz. Maar de titel van onze thema was, je moet het bijl. Bij de wortel. We moeten de bijl, de wortel hakken. Sim, we zullen Dios que prevenir, wanneer die zegt, miyoko cura. Preventie is beter dan kuur. Juist, men, die merken trouwens, quem stem met dingen escucha. Wie zijn stem moet hij luisteren of zij luisteren? Maar logisch dat die Dios. Logisch moet het van God zijn. Pero es un amigo escuchando, es un de Dios mes. Maar degene van wat ik aan het luisteren, is het echt die van God? Hopi be e porta mi sentimento. Heel vaak kan het zijn, het is mijn gevoelens. Ja, você sowieso met de ciego cabo, no? Dat temi que. Ja, sowieso, dan ben ik al blind. Ja, dus we zijn er allemaal consulteren. Allemaal, just consulteren. Daarom zeg ik, je moet gewoon consulteren. Of spreken. Juist, ja. Amen, man. Amen. Niet dat spelen, ik kon testen dat dat duidelijk was. Het antwoord duidelijk was. De manier aan mij comprendeert dat dus cool. Wat ik heb begrepen is dat. Botungu, lokaal wat important is dat dus cool in mijn jaren aan heen en aan geestelijk, dat dus God vrezen. De ouders en de ouders en de nog een keer? Maar Jordan? En de geestelijke ouders, ja? Dat ze dus kunnen zeggen godvrezend. Juist. Dat we moeten godvrezend zijn. Zie, en Torrey, de meneer Roman Steven en Bisseur dus. Wat dat broeder Steven heeft gezegd? Maar één de mes, aan mensen is het de stem die Joseph of nou. Je moet ook weten of dat de stem van God is of niet. Dus in mijn stem is het godvrezend. Hij moet ook godvrezend zijn. Amen, Mirman. Dank je voor de uitleg. Amen. Tem uma pergunta mais. Er is nog een vraag. Então, pergunta aqui tá over de parte, kuruma apapi, over die o Satanas tá pone. Gaat over een deel waar Satan even is gezet. Voor dus promeco heen de haien en parega Satanas tá pone in die landje. Oh, voordat de stel krijgt dat Satan brengt iemand al voor hun. Pergunta tá, que botung hasi, se bo haia sa? Wat moet je doen als je bent erachter gekomen? Si ene ku bakaso kone, nota mandado door Dios, pero mandado door Satanas. Degene met wie je bent getrouwd is niet door God gekomen, maar door de vijand. Ja. Pergunta dus één ta, que botung hasi? Wat moet je doen? Vraag nummer 1. Anto dos ta. El matrimonio es el matrimonio de Dios. Is die huwelijk van God? Oké. Laat me Jesus wak. Dat ik even wat kijken. Jesus wak comitinha aqui dentro de laga ecos mes contestar. Ik ga even kijken, laat ik die dingen zelf antwoord geven. Juist, ja, dat doen we ook die mes. Daar hoef ik niks te zeggen van mezelf. Oké, nee, wacht, met de week is citaat. Isso, oké, en laat me Jesus, tante me de Jesus busquele, waar kom je dan je? Ik ker samen mandé tambe via dingen app pampari ende ze. Citaat. Ik heb deze citaat ook van een paar mensen in de app gestuurd. Juist. Zo hij nota en te bisabo ko de bij divorciaje en die was zo bij je sa. Zeg niet, je moet scheiden van die persoon. De bisabo wo bota ding para bombasi bo voto matrimonial.
Kijk, heb je Zie, was het een marriage vow. je hebt je marriage vow al gezegd? Ja. Oh nee, bas je kabel dus, wompo bai. Doen koken met de boelen bij. Je hebt het al gedaan dus. Zie, laat me just kwijt, is zo'n aki. Te keren goed is zo'n. Nee, wacht. Nee, wacht, wat is zo'n aki mis? Wacht eens, ak. Dus als je op politie hebt, ja. Ja, mi policy. You may say you do not love your husband. Is that a reason why you should not try to do so? Is this life so long and of much such value to you that you will choose to have your own way and set aside God's law? Yes, you know, I see no. I see no possible grounds for you to obtain a divorce. If your husband deceived you, even so, there is your oath. If he told you, as he says he did do, and denies that he deceived you, then you marry him. Then you married him. How can you obtain a divorce? I wish you would pursue a course in accordance with the advice I gave you, for I cannot give you any other counsel. Yes, we doen nou other counsel. Die uno, kamede visavo a deception. Ik engaio de Satanás. Die umas citas e me tengo echt busqué. Pero ik bottom line taco, not een ground voor divorcio. Dus wat die broer zei, er is geen reden voor scheiding. Juist. Even als het een deception. Zelf is het het is niet vals spel. Zelf is het een bedrog, ja, van de vijand. Correct. We zo awo, want dat is een trampeling cabo, zie. Kijk, want je bent in een val gekomen. Ja, is prinanen Dios que we toch uiteindelijk make the best of it. Uiteindelijk wil God weer dat je het toch goed maakt. Ja, espero te bij het trabajo duro, we zo oké, het kan we engaño. Want het is een val. Juist. Maar meneer, dus pero nothing, en dan gewoon we te ponen banden tot tap drie en otro. Het is niet iets dat je zet zomaar aan de kant en dan ga je ergens anders beginnen. Even zit een deception. Zelf als het is een deception, je kunt een deception proberen. Engaño. Leugen. Leugen. En leugens. Juist. Dat betekent meer nos avisa que voor die nos doen bij het vele raiz para evitar con aqui. Daarom moeten we vanaf de wortel gaan om dit te voorkomen. Juist. Assim hermano comprende. Amen, Romano. Dank je para contesta. Bedankt voor het antwoord, broeder. Ik espero que contesta dat duidelijk aan je persoon kan controleren. Dat de antwoord is duidelijk voor degene die heeft het gevraagd. Nos lo bij Sarah, para noche. We gaan afsluiten voor vanavond. En nos lo spera. Toen je trove mañana Joske, trove, shetor. En we wachten iedereen weer morgen samen om 7 uur. En to para nos postige tiene die thema. Zo kunnen we verder gaan met deze thema's. Nos lo bij Sarah, ahora aquí con palabra de oración. We gaan nu afsluiten met een gebed. Trece door die dos Roman, Lenny en Sislin. We gaan afsluiten met een gebed door zuster Lenny en zuster Sislin. Te spelen con een thee? Lenny thee. Amen. De Teresa. De Teresa, sin vertaling. Amen, Roman. Ja. Ja. Tata Santo, danke pabo amor. Kubo timpa nos, danke pa mensagem ng kubo amanda pa nos ave noite. Danke Senhor kubo tausa brother Stephen e danke também pa Roman ku fortal
Danke para tudo que tem parte a nós de serviço de canto, é um a dirigir, danke para nós cada a subir com a escuta. Nós te pedimos Tata Santo para ajudar-nos, permitir que o turbo sinhança não por 130 de nosso coração e de nossa mente, dona nossa força, Senhor, para nos pôr tudo o qual nós estamos em prática. Também, Senhor, me agradecido, me chamamos danke para parte e testemunho que nós tomamos via lenda a dona for de princípio. O Senhor nos tem valor sobre Cristo, amor para nós. Nós temos danke também, Senhor, para Filipenses 2, 2. Ajuda-nos, caminha com nossa débil, caminha com nossa falta e força. E me pedimos também, Tata, para dona-nos é dom de perdão, é dom de amor, assim nós por sim, para perdonar e para nós por ter amor para nós próximo. A que nós também despedir for de outro, Senhor, cuida para nós, que nós por ter doce sonho, e que assim nós por lá também, que nós por alabar e glorificar o santo nome. E treze nós amanhã a trobe junto, para assim nós por escutar a mensagem que nós temos preparado para nós. Maneira Salmo 4, hoje está bisa, na paz nós lo vai dormir e pega sonho para sua abençoa, oh Deus, assim nós viva em segurança, em nome de Cristo Jesus. Amém. Danke, Senhor. Amém. Nossa irmã Cislin. Tata Santo, Deus de amor, Senhor, bom nome seja santificado, alabado e bendicionado. Tata, nós te amamos, danke, Senhor, que nós por assim na boa mesa, Senhor. Senha de boa palavra, Tata Santo, o qual que quer avisar nós a noite. Tata, nós te amamos, danke, nós te agradecemos, Senhor, para tudo o qual não conosco por assim. Tata, danke, como está unime mês, que oração de minha irmã Leni, Senhor. Me agradecemos, Senhor, para quem botar, para tudo o qual que botasse. Senhor, perdonar-nos, lava-nos, purificar-nos, que sangue poderoso de Cristo Jesus, quita tu nos iniquidade, Senhor. Tata, tu refalho não que nós por cometer no passado, Senhor. Nós te pedimos, Tata Santo, perdonar-nos, Senhor. Tata, nós não podemos ir back, pero nós seguro que abo pode ajudar-nos, Senhor. Tata, pensei, nós te pedimos para o Espírito Santo, quase na boa Espírito Santo, para ajudar-nos, dona nossa força, Senhor, dona nossa sabedoria, para nós prosseguir para diante, de poderoso nome de Cristo Jesus. Tata, bendicionar o irmão Steven, via Linda, Chetty, vá perto, Senhor, e tu restanca canta também, Senhor, bendicionar ricamente na casa, na família, Senhor, danke para tudo o qual que botasse. Tata, tu restanca nós te roga, nós te pedimos, Senhor, não que nós merecemos nada, que por onde nos pecanos, Senhor, nós te pedimos, Tata Santo, escuta-nos oração. Danke para o amor, danke para a bendição, danke para a paz, danke para o papai, com cada de nós que está presente, Senhor. Ajuda-nos para nós pôr em prática, conforme a vontade de poderoso e amoroso nome de nosso Senhor, Cristo Jesus. Amém. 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 Amém, amém. Danke, irmã Leni e irmã Cislin, para a oração. E